Vandaag zijn we bij het Flexion Hotel in Sluis. En hier zijn we omdat we de schrijfster Mirjam Maus gaan interviewen. Hoe zou het komen dat ik mezelf anders hoor dan dat anderen mij horen? Op het filmpje hoor ik mezelf ook anders. Wie zou mij antwoord kunnen geven op mijn vraag? Ik had een vraag. Ja. Hoe komt het dat je jezelf anders hoort dan dat anderen jou horen? Oeps, daar kan ik jou niet 1, 2, 3 antwoord op geven. Ik ben administratief medewerkster en Evelien, die kan jou dat heel goed uitleggen. Dus ik weet niet of je met Evelien even wil praten. Ja, is goed. Ja? Hallo. Hallo, Eveline Kornips, Granneman. Bron. Hallo, Hi. wat kan ik voor jou doen? Nou, ik betekenen? had een vraag. Hoe komt het dat je je eigen stem anders hoort dan iemand anders het hoort? Ja. Dat komt omdat je eigen stem, dat hoor je gecombineerd, zowel door je oren heen als van binnenuit. En om dat goed uit te kunnen leggen, heb ik een plaatje, om even naar kijken. Geluid is een trilling en dat wordt opgevangen door de oorschelp. En dan komt het in de gehoorgang. En dan komt het bij het trommelvlies, die wordt ook in beweging gebracht. En daarna worden de gehoorbeentjes die achter het trommelvlies zitten ook in beweging gebracht. En het stijgbeugeltje, die brengt de vloeistof in het slakkenhuis in beweging. En uiteindelijk wordt er een elektrisch signaaltje doorgegeven naar de hersenen en dan horen we geluid. Geluid horen we dus via de oren, maar als je je oren dicht houdt, dus als je je oren zo sluit, moet je maar eens doen, en je gaat dan praten. Dus even goed dichtduwen en dan praten. Dan moet je maar eens even doen. Oké. Dan hoor je toch nog jezelf. En dat komt omdat je geluid hoor je ook nog door je schedel heen. Dus ook de trillingen van de kaak, van de botten, maar ook de holtes in het hoofd, die zorgen ervoor dat het geluid niet via het oor komt, maar direct via het been naar het slakkenhuis. Iemand anders, die hoort het alleen maar via zijn oor en niet het geluid van binnen. Dus daarom hoor je je eigen stem anders dan iemand anders het hoort. En dat heb je dan ook met een opname. Als je jezelf dan op een bandje hoort, dan denk je van, ben ik dat nou? En dat komt dan omdat je dat eigen stemgeluid mist. Want dan hoor je het geluid alleen maar via je oor. Gelukkig heb ik mijn antwoord. Nou kan ik mijn filmpje verder kijken.